Mi obediencia a Dios. Mijn gehoorzaamheid aan God Bobira bendición. kan jouw zegen worden. Me voy a repetir. Ik herhaal het Mi nogmaals. obediencia a Dios. Mijn gehoorzaamheid aan God Bobira bendición. Vanochtend wil ik het met je hebben over de palabra de Dios. over het woord van God. Juan capítulo 6. Ik wil dat je je Bijbel opent in Johannes hoofdstuk 6, En vers 63. versículo 63. Ik verklaar dat God iets goed in je leven zal doen vanmorgen. De declarar que Dios te vaya a hacer algo bom de movida o meinta. Door zijn woord. A través de su palabra. Want hij is God. Paso eta Dios. En in zijn woord Y en su palabra is er kracht. tem poder. Dus vanmorgen, Pues a meinta. je kan bevrijd worden, O poder liberar, genezen, o poder sana. in de naam van Jezus Christus. Em nome de Cristo Jesus. We zijn geen club. Nos not club. Hier is waar de woord van God gepreekt wordt. Aqui está caminhando a palavra de Deus te wordt predicada. In de naam van Jezus Em Christus. nome de Cristo Jesus. Amen. Amen. Met de lezen. Ik lees. Jesus avisa dat espírito, eigenlijk lees ik versículo 60. Ik begin vanaf vers 60 te lezen. E ora hope di suoi discepoli nang ora na tende saki. Etapa tapapiando di su curpa, pa come su curpa, bebe di su zanger. Hij had het hier over het drinken van zijn lichaam en het eten van zijn lichaam. Te la bisa kunang lo timbide eterno. En hij zei dat zij eeuwig leven zouden hebben. Anto ende na no comprende cose. En de mensen hadden dit niet begrepen. Anto ora versículo que bin. En toen kwam deze vers. Dus ora hope di su discepoli nang ora na tende esaki abisa e palabra nang akita difícil quem por comprender nang. Mas Jesús, conociendo sus discípulos, estaba a murmurar contra Isaac, que estaba a costumbre que discípulos não se murmurar. Dus het was een gewoonte dat die discipelen morden. Então, En tot de dag van vandaag, weet je dat? nós todos se murmurar também. Wij allemaal morren wel eens. Ora Deus bis cos duro. Wanneer God iets hard zegt. Que cos cos duro que Deus bis sabe lobo murmurar. Wat is iets dat hard aankomt van God waar Outro je over semana zult serviço te morren? começar 7 meinta. Volgende week begint de dienst om 7 uur 's ochtends. Ah, é coisa te vir inteiro comoção aqui dentro. En dit wordt een hele commotie. Pastor, se é saco que coisa no por. Weet pastor Chess dat dit niet kan? Não tem transporte público mente trempasina. Nou, zo vroeg is er geen transport. Então nós estamos começando a murmurar feio e pelo que tem passa dia En we domingo. beginnen vanaf vandaag te morren over wat er volgende week gaat Em plaats gebeuren. nós busca solução. In plaats dat we naar oplossingen Voor gaan exempel- zoeken. Bijvoorbeeld, Que da dormir feia sábado noite para foi nang. blijf vanaf zaterdag hier buiten slapen. Intente foi nang, for Er is warm. een tent met verwarming. Vim com a tent. Kom met je tent. Assim algo louco. Doe iets geks. Pero aqui nang nossa mira com Jesus reparar com seus discípulos não murmurar. Maar hier kunnen we zien dat het Jezus was opgevallen dat zijn discipelen aan het morren waren. Então ele disse assim aqui. En hij zei dit tegen ze. Essa aqui tá se boso trompeca. Que contou se boso mira e Judi hende subi by caminda etapa ta prome. Então no versículo 6:3 me ta para quieto. Ta espírito te sunco ta duna vida. Bisa comigo ta espírito. Zeg het samen met mij bij 63. De geest is het die levend maakt. Te sunco ta duna vida. Bisa comigo ta espírito. Zeg samen met mij. De geest is Te het sunco ta duna vida. die leven maakt. E carne não ta bal nada. Het vlees heeft geen enkel E nut. palavra não comita pape cuboso. De woorden die ik tot u spreek, Ta espírito zijn geest e ta vida. en zijn leven. Senhor, ao minto nós te amamos danke. Heren, vanochtend danken wij Danke para u. boa palavra. Dank u voor uw woord. O ta espírito Dat geest e is ta duna vida. en leven geeft. Laga cada de nós aqui não. Laat in ieder van ons hier Nos pulmão espiritual, ons geestelijke nos longen, coração espiritual, ons geestelijk hart por receber de boa palavra. kunnen ontvangen van uw woord. De nome de Jesus. In de naam van Jezus. Você mesmo que um corpo para funcionar, Weet je, net zoals een lichaam werkt. bota come, tu renta come tu dia aqui dentro. Iedereen eet hier dagelijks. E o ene também de aero so. Niemand leeft van alleen de lucht. Bota Het come. lucht. Então, e comida tá passa by, e tem canal que tá passa by. Je eet en het eten die gaat door een kanaal. Por exemplo, de organo nang,
Bijvoorbeeld een van je organen Kuta receber comida, die het eten ontvangt, bo lever, bo igra. is je lever. Oké? Het un trabalho grande. Die heeft een grote taak. Dokter, bo lever tem un trabalho grande, toch? Dokter, Zie? lever heeft een Ah, maar grote lees taak, er bij een belangrijke internet. functie. Het tem como 5 função. Die heeft wel 500 verschillende functies. Se bo igra tam danhar, Als je lever het niet meer doet, in terbo curva ta danhar. dan is je hele lichaam ook ziek. Het tem que filtrar manda tur costo caminda. Die moet alles filteren en overal naartoe sturen. O bo curva espiritual. Nou, je geestelijk lichaam, Ora mita papel e meinta. wanneer ik vanochtend spreek, E mesta palavra puro. moet het een puur woord zijn. Mesmo se bo come comida tóxica, Net zoals je een vergiftige maaltijd eet, kita passa com bo wat curva. gebeurt er met je lichaam? Bota waro tóxica. Dan word je vergiftigd. Bo porranha voedvergiftiging. Je kunt voedselvergiftiging krijgen. Want ik was het als je hobby malu. En dat maakt je heel erg ziek. Assim tem hobby gente. En zo zijn er een heleboel mensen Quando tomei palavra de Deus, die het woord van God hebben genomen, robes, verkeerd hebben com opgevat, doutrina não falso. ontvangen door verkeerde En doctrines. receber. En ze hebben het ontvangen Então não tem vida completamente tóxica. en ze hebben een leven dat totaal vergiftigd Não tem is. pensamento não estranho. Vreemde gedachten. Mas ora bom um cristiano corre trai puesto. Als je ziet dat een christen É achter een tóxica. functie Você a aanhoudt, palavra de Deus também over de coi. is hij vergiftigd, want het woord Ora gaat bom hier um niet cristiano om. brinca panha puesto para brinca vai riba outro. E Wanneer- é tóxica. Wanneer je christenen ziet strijden om een bepaalde functie te krijgen, zijn ze vergiftigd. Mas a palavra de Deus não também over de sei. Want het woord van God gaat hier niet A palavra de over. Deus também over de sirbi. Het woord van God gaat over Wil het je mira dienen. grande? Wil je groot worden? Sirbi. Dien. That's it. Dat is het. Entende? Luister eens. A Bíblia não ganha. De Bijbel leeft niet. Te caminho como chega. Tot waar ik gekomen E ben outro caminho não comita bai. en de plaatsen waar ik naartoe ga, Mi não tem diploma para não. ik heb geen diploma's hiervoor. Mas sirve gente. Ik heb mensen Mas gediend. sirve Deus. Ik heb God gediend. Mas sim é de mi servimento. Ik heb geleerd in het dienen. Mi potrá den auto. Ik kan met auto's werken. Mi potrá den bouw. Ik kan in de bouw Mi werken. potrá den elektricien. Ik kan als Mi elektricien potrá den werken. sonido. Ik kan met geluid Mi werken. potoca. Ik kan spelen. Nenhum de coisa tem praticamente mi não echt studia. Praktisch niks van deze dingen heb ik voor Único pouco mas geleerd. studia do sonido. Het enige waar ik voor geleerd of gestudeerd heb is Pero sobrar tur voor costa geluid. sneaky ma para. Maar alles wat ik heb geleerd, heb ik erbij gestaan. Waki gente tá se coi. Kijken wat de mensen doen. Kwe panha. Observeren, schoonmaken. Limpia piano. De piano schoonmaken. Wak fiji. En kijken. Limpia speaker. De speakers Waki schoonmaken. técnico. En kijk naar de techneut. Kwe escope e mesla. Kijk naar de metselaar. Wak com eta bol testamento. En kijk hoe hij het cement Wak com omgooit. mi tata tap drin boy auto. Kijk hoe mijn vader onder de auto Sim kruipt. trecha auto. En de auto's leren maken. Assim mas sim outro coisa. Zo heb ik alles geleerd. É palavra de Deus. Het woord van God. Sinta na pia de Jesus. Zitten aan de Sinta voeten na van e Jezus. apostolang. Zitten bij de Sinta na hende apostelen. drechi. Zitten bij zie je rechtvaardige van mensen. En leren van hun. E Deus aí ba me riba. En God heeft me naar boven gebracht. Minta tá nada. Ik was niets. Tem ainda minta nada. Tot nu toe ben ik niets. Pero minta algo sim. Maar ik ben wel wat. Den Cristo. In Christus. Sempre minta bisende. Ik zeg mensen altijd. Não tava diploma te babo caminho bo Het zijn niet je diploma's die je ergens naartoe brengen. Tiene que tinha diploma. Er zijn mensen die gediplomeerd zijn en Dom van verstand. alles, maar zo dom als maar kan. Cabeçura. Koppig, Mal carácter. slecht Nenhum karakter. ende que tava caminho nanta. Niemand wil in hun buurt zijn. Então tiene que nenhum diploma. En er zijn mensen die geen enkel Ende diploma na hebben. gusta para na ende tá na chef. En die mensen vinden het fijn dat zij hun baas zijn. É palavra de Deus mescos. Het woord van God hetzelfde. Boto mele, se ende que tá papel tem pureza. Als degene die het uitspreekt in puurheid spreekt, Botar um healthy food. krijg je een gezonde maaltijd. Botar é palavra puro. Je krijgt het pure woord. Esse é me que do nabo. En dit is wat ik je wil Esse é geven. nosso do nabo. En dit is wat wij jullie geven. Mita confia com minta. Ik vertrouw erop dat vanochtend, Que palavra não conta sale foi boca. dat de woorden die uit mijn mond komen, Comita depositar dembo. dat ik ze in jou depositeer. Me pipo bisa tá mes niki. En ik kan het ook zo zeggen. Want agora ora batata chiquito. Batata echt pari luna. Kon je nog herinneren toen je heel klein was, nog maar een baby? Anto nata do nabo compota. En ze gaven je pap.
Pues kiko tas smaakt malu. Weet je wat slecht smaakt? Compotas. Dat zijn die hapjes. Babyfood. Babyvoeding. Pero ora ba llega cierto luna nang. Maar bij bepaalde maanden, als je op een E mesmo bepaalde composta kunanda ta leeftijd hinka de mo boca. diezelfde Ora bo mama babyvoeding, binke meu kuchari be. wanneer je moeder komt met Wat diezelfde ninge kosi. lepel, dan weiger je het. Lo que como que depositado em boa we. Hetgeen ik vanochtend in je wil storten. E tingo do nabo paz. Het moet je vrede E tingo do geven. nabo Het esperança. moet je hoop E geven. tingo guiabo na victoria tur momento. Het moet je leiden tot overwinning ten alle tijden. Você sabe como? Weet je waarom? Pois a palavra de Deus, Want het woord van God tá Deus mesmo. is van God zelf. E Deus avisa em Isaías 55:1. En God heeft in Zullen we Jesaja 55:1 Ela gezegd. avisa assim aqui. Hij heeft het zo gezegd. Com a palavra que está saindo da minha boca. Lo no vuelve back baixi. Dat het woord dat uit mijn mond voorkomt niet ledig zal wederkeren. Ele não vuelve back baixi. Sem cumprir com o que Deus está desejando. E sem alcançar o propósito de qual ela mandou. Zonder te doen wat het hoort te doen en zijn doel te bereiken. Então, ame bisa sei. Ik heb het niet gezegd, Pero Deus bisa sei. maar God heeft het gezegd. A menta, Vanochtend, com minha boca, met mijn de mond, boca de nós tata, dat het de mond is Dat van de in cielo. Vader, die in de hemelen zijt. que é por transmitir sua mensagem através de minha corpo Dat hij zijn boodschap kan overbrengen door mijn lichaam heen. na seu pueblo. Aan zijn volk. Do nabo paz, Jouw vrede do nabo geven. esperança, Jouw hoop do nabo geven. victoria. Jouw overwinning Tur geven. momento. Ten alle tijden. Você sabe como? Weet je waarom? Passou a mim tu de paz, Want ik ben iemand van vrede. me tu de esperança Ik ben iemand van hoop. e tur momento me tem victoria. En elk moment heb ik overwinning. Me não conhece derrota, Ik ken geen falen. me conhece luta, Ik ken strijden, ja. me conhece que inimigo por passar me pia. Ik herken dat de vijand mij kan doen struikelen. Pero Proberen derrota- te laten struikelen. Derrota me não conhece. Maar falen ken ik niet. Me tocou dia que na saca nós foi de edifício, Ik kan me herinneren toen ze ons uit het gebouw hadden gezet. romanga binse que me, Kwam iemand naar me toe. e di comi, En die zei tegen mij. pastor, não worry com é derrota. Pastor, maar bekommer je niet om het falen. Me digo net derrota. Me digo net derrota. En ik zei tegen hem, falen? Ah, mas tu considera que hecho com na saca nós foi do lugar que derrota? Bepaal jij dat dit een verslaan zijn geweest? Me digo, não, é a victoria. Nee, het is overwinning. Quando corre katika com nossa saca pastor Chas? Kan je nog herinneren het lied Que dat hora we toen nossa hadden saca katika? uitgebracht? Wanneer Ora na hadden we saca dat lied? nós, of prome com na saca nós. Voordat ze eruit hadden, Prome com na saca nós. voordat ze ons eruit hadden Prome gezet. com na saca nós foi de lugar. Voordat ze ons Ja, uit het nossa mande gebouw palavra delante de victoria acaba. hadden we het woord van overwinning al vooruitgezonden. Nós não acai sac de outro pira deprimi. We zijn niet in elkaar neergestort en helemaal depressief geworden. Ah. Nee. Ora wat in lucha. Wanneer je strijd Quem hebt. está in lucha que tem? Wie heeft wel eens strijd? Ah, não, muito te quer. Quem está in lucha que tem? Te weinig mensen. Oké, Wie heeft wel escucha eens bom. strijd? Luister goed. Ora lucha bini. Wanneer strijd op je komt, E coita bom. is dat goed. Passou por bofeta, ora preba. En dan wordt je geloof Bota essa beproefd. com bota baby ainda. Dan weet je, kom je erachter of Ah, je nog een ba- baby babira bent madura. of je volwassen bent Ora geworden. lucha bini. Wanneer de strijd op je komt, Significa que tem victoria na caminda. dat betekent dat er overwinning Eh, onderweg eh. is. Tá qua box outro subir ring. Welke bokser Anton stapt in tem de ele ring paraço delante. en heeft niemand voor zich staan? Outro subir ring. Hij komt in de Me ring. tem victoria, me tem victoria. Ik heb overwinning, maar hij heeft geen Assim não strijd. tem Cristiano. En zo zijn er een heleboel christenen. Me tem victoria. Ik heb overwinning. Waarvoor? Over wat? Turbox toko subir ring. Elke bokser die in de ring Que lucha gaat, so delante. die staat voor een Que strijd. guerra so Er delante. staat een strijd voor Vai hem. buter bom. Hij moet het neerhalen Para não conhecer o mangue om zijn handen zo omhoog dizer te hebben. victoria, champion. En ze zeggen overwinning, jij bent de kampioen. Mas je gedal Satanás. Ik heb een keer Satan geslagen. Dale buter bom. Ik heb hem neergehaald. Mas quer dizer assim coisa. Ik had één ding niet gedaan. Ela conta. Hij had- Refre conta. Die scheidsrechter had geteld. Ela conta. Die telde. 1, 1, 2, 2, 3, 3. 4. Vier. Então, a mim tá para aqui não. En ik sta hier. Mas bem ter bom acaba, Ik had hem al neergehaald. Maar of quer dizer niet? assim coisa. Ik had één ding niet gedaan. Mas quer dizer assim aqui.
Dus ik heb mijn voet niet op zijn nek gezet. Bosa ke demonya lanta bek. Weet je dat die demon weer was Ela opgestaan? lanta bek, ora ela lanta bek, ni mesara butia bo bek, pero ela cansami si do. Ik moest hem weer Toma neerhalen, extra esforço di mi. maar het heeft me wel extra moeite gekost en Que vermoeid. ora bo buta Satanás bo. Wanneer, elk moment dat je Satan Pone neerhaalt, bo pia riba je. zet je voet op zijn Ai no, nek. bastante swak. Pone bo pia riba je. Zet je voet Amen. op hem. Anto bosa no? En weet je, Higher level, hoger niveau, higher devil. hogere demonen. Más responsabilidad, Meer verantwoordelijkheid, más lucha. meer strijd. Bastante quero comita sin lucha. Denken jullie dat ik geen strijd Bastante onderga? quero que Satanás está atacando. Denk je dat de duivel mij niet aanvalt? Pero mas sim pare cosi. Maar ik heb wel een paar dingen Door geleerd. começar que tem trick. Omdat ik weet dat hij zijn streken Que tá heeft arma trampa. en hij zet vallen voor Ora je. bota bij een território que bono conhece, no? Als je een territorium opgaat No die je kana niet sneaky kent, bij no. loop niet zo ernaartoe. Kana sneaky. Wa que bom. Kijk oplettend, Eta buta trampa. want hij zet vallen. Paso trampa tum cos escondido, toch? Want vallen zijn vaak verscholen. Se eu minta mita confia. Daarom vertrouw ik vanochtend Que palavra não kusali foi mi boca. dat de woorden die uit mijn mond Dat komen donava esperança. je hoop geven. Aí minta se bota mara. Vanochtend als je gebonden Se bent, bota desesperar. als je wanhopig bent, Se bota cansar. als je vermoeid E bent, bota fatigar. als je vermoeid E bota bent cerca de desmaiar. en valt bijna flauw. Sabe que Deus avisa palavra aqui. Weet dat God dit woord heeft gezegd. Wa que tem salmo. Vou botar nang seguinte, botar in Salmo 107. In Psalmen 107, Até que bem. daar staat het Ela bisa geschreven. mita manda mi palavra. Hij zegt, ik zend mijn woord Mita cura nang. en ik genees ze. E mita libra nang. En ik zet ze De vrij destruction. van E se vernietiging. eu minta, En als jij bota canando vanochtend by caminho. en je loopt O op te weg babo na naar destruction. en het leidt je tot Mita manda vernietiging. Dios su palavra. En dan zend ik Riba Gods woord bobida. over jouw Rescatabo. leven om je te redden, Librabo. je vrij te Voor de zetten destruction. van vernietiging. Wordo libra. Wees Wordo sana. vrijgezet en Tegen de naam van genezen Jesus. in de naam van Jezus. Amen. Awi também tá para boar libera. Awi também tá para Dit is boar een sana. ochtend dat je wordt bevrijd en genezen. Tindi nós não tá malo de nós corpo. Sommigen van ons zijn niet ziek in ons lichaam. Nós tá malo de nós emoção. Wij zijn ziek in onze Ons te emoties. desbalançar. We zijn Nosso ongebalanceerd. sentimento não tá completamente desbalançado. Onze gevoelens zijn volledig uit balans. Ora boa um ende, não? Wanneer je iemand vindt, of Custa yen lapis se botou muito hambre. bijvoorbeeld als je een jongen bent, Anto bamiru muito moina. en je zag hier een Wat meisje, gustei. je vindt haar leuk. Batira riba je. Je probeert haar te versieren. Bamiru outro. En je ziet weer een ander. Batira riba je. Je probeert die ook te versieren. Bamiru outro. En je ziet weer een Baboi ander. batira riba je. Die probeer je ook te versieren. Você que tá passando? Weet je wat er aan de hand O is? sentimento não tá totalmente dañado. Je gevoelens zijn totaal verpest. Você quem tá também assim, Weet je wie zo was? Ami. Ik was zo. Que me sabe bom que me tá papi. Dus ik weet waar ik het over heb. Bata mira muito inang. Je ziet een meisje daar Tá kepovel. en dan krijg je kippenvel. Tu me te saque te sum. Want deze is ze. Ora bo bai kune. Wanneer je met haar bent, Tu me não te saque te sum. nee, deze is het Bata niet. wa com outro. En dan zie je weer een ander. É sua data 20 anos mais grande que Ze is wel o 20 jaar ouder dan Tu me te jou. saque te sum. En dan zeg je, dit is Ora bo het. bai kune. En wanneer je met haar É bent, tem mais grande que o en heeft ze kinderen Bata even me oud não te als jou. saque te sum. En dan zeg je, nee, dit is het Assim não bota niet. que tá bai. En zo blijf je gaan. E assim não tem que ser de igreja para igreja. En zo zijn er mensen die ping, dit van ik kerk lees naar een keer. kerk doen. Ze komen naar deze kerk. Te sentir. En ik ervaar het. Pastor Chesta papia. Pastor Chess praat. Me não te sentir. Nee, ik ervaar het niet meer. Me tá para igreja. En dan ga ik weer naar een andere É kerk. pastor da papia. Die voorganger spreekt. Me não te sentir. Nee, ik ervaar Me het tá weer para niet. nang. En dan ga ik weer ergens Asina. anders. En zo blijven Tur ze. brua. Helemaal verward. Comecei sanação. Je hebt genezing Demo nodig. emotionang. In je emoties. Demo sentimento In je nang. gevoelens. Pastor bota biba para meio de nang. Want je leeft volgens hun. Anto ende sina. En iemand die zo is. Nós tá bisa ende almático. En we zeggen dat is een... Não, ende almático é tem Iemand- ver com iemand alma. die no, leeft vanuit zijn ziel. Juist. Bota biba door die buloque com alma só tá bisa. Je leeft vanuit wat je ziel Bom, acordo bepaalt. guiado door Espírito de Je wordt Deus. niet geleid door de geest van queremos. God. En geloof me, Mas como tá pensa? meer dan je denkt, Opi cristian almático. er zijn veel christenen die Parte que tem volgens cristian hun ziel leven. carnalático. naast dat Tem a minha er palavra. mensen zijn die naar het vlees leven, Mas é carnal, é cristian carnal. É cristian carnal. een christen die volgens het vlees Bota leeft, detecte pam, bota detecte emissora. Bota detecte emissora. die zie je meteen. Mone para sua actuação, Zijn houding,
Bota mira que é sensual. Je ziet dat hij Esta sensueel is. igreja tá tirando homem, tá tirando mulher. Je ziet die versiert Esta mannen en critica é vrouwen. pastor dentro ko. Die bekritiseert de voorganger in alles. Bota mira, carnal. Je ziet, nee, die persoon leeft in Pero het el vlees. cristiano almático tá peligroso. Maar de christen die volgens de ziel leeft, Pastor, esta parece maneira die eta. lijkt alsof het goed is. Pero en realidad, Maar in realiteit, esta ninga Dios su poder. die wijst Gods kracht af. Timoteo, Pablo escreveu para Timoteo. Paulus had dit Ele geschreven pensa, voor gente não tem Timotheus. aparência de religião, verdade? die mensen die eruit zien alsof ze religieus Mas tá zijn, ninguém poder de maar die Deus. wijzen de kracht van God af. Peligroso. Gevaarlijk. Como está se detectar gente aí? Hoe zie ik deze mensen? Awe não tá aqui não. Awe não tá aqui. Hier zijn ze Mañana vandaag tinang. en morgen zijn ze weer Awe não tá daar. bisa aqui. Vandaag zeggen Mañana ze tá dit, se saia. morgen doen ze weer wat anders. Nunca não tá hasi Nooit doen ze lo que a palavra de Deus está instruir. wat het woord van God opdraagt. Sempre não tá seguir lo que o gente sua doutrina tá Ze bisa. volgen altijd de doctrine van de mens. E dia En op een dag não tá cai. vallen ze, Se não arrepentir. als ze zich niet berouwen. Pero eu me também que bisavam. Maar vanochtend wil ik je zeggen Que a palavra de Deus dat het woord van God é vivo. is levend. É vivo. Het is levend. É activo. Het is actief. É mais scherp. Het is nog scherper Com espada de dois filos. dan een dubbelzijdige zwaard. E é penetrar. En die gaat binnen. Até na divisão de alma e espírito. Die gaat binnen tot in de ziel en in de geest. E discernir. E de tudo. E tá capaz para usar o pensamento e intenção no coração. Hasta a intenção de coração. Zelfs de intenties van je hart É a palavra de Deus por usar. kan het woord van God beproeven. Ora pastor papia. Wanneer de voorganger spreekt E depois que a reação tá outro. en je ziet je reactie is anders, O pastor pode detectar a intenção de coração. en kan de voorganger de intentie van je hart onderscheiden. E abo também. En jij ook. Vou por detectar a intenção de coração de gente. Je kunt de intenties van het hart van iemand onderscheiden. Pode passar ene tem uma agenda. Je kunt weten of iemand één agenda heeft. Pero vou conhecer ene que tem duas Maar agendas. je kunt ook iemand zien die 2 agenda's heeft. Sempre ene que tem plan A com plan B Altijd iemand die plan A en plan B heeft, e tem uma agenda extra. heeft hij dan nog een agenda. A palavra de Deus Het woord van God está vivo. Bisa como a palavra de is Deus está levend. vivo. Zeg samen met mij, het woord van Bisa God is está levend. activo. Het is actief. Está mais scherp. Het is nog Os scherper para de dois filos. dan een dubbelzijdig zwaard. Que meni, você quer significar? Weet je wat dit betekent? Que palavra está corta, Dat het woord snijdt, pero mesmo palavra maar hetzelfde woord ook está weer sana. geneest ook. Está corta, sabe que picar foi vida? Die snijdt de zonde uit je sana boy rida leven nang. en het geneest je wonden. Pensei que eu ler todo dia. Daarom moet je het dagelijks lezen. Todo dia eu ler a palavra de Deus. Je moet het woord van God dagelijks lezen. Vou me estar adicto na je. Je moet eraan verslaafd zijn. Pablo di, Paulus zei, a mim tá adicto na Cristo. ik ben verslaafd aan Christus. Que meni que adicto significa? Wat betekent verslaafd zijn? Me impor sim. Ik kan niet zonder.